Hey, abonneer even op Pitch. Oké, mensen, mijn kledingstijl. Want het is natuurlijk de volgende dag. Ik heb de volgende vlog een soort van doorgetrokken. Dat betekent dus dat het weer helemaal chaos is. Nou jongens, ik heb weer de... Oh, ball incoming. Oeh, ik heb weer zeg maar de Nike Air Max. En dit vestje natuurlijk. Hieronder zit ook nog een t-shirt. Like, what the fuck. En een jas, man. Deze jas. En woodpad. Ik heb altijd wel die woodpad eigenlijk. Ja. Eerlijk. En hij heeft een nieuwe accessoire, jongen. Ik heb een nieuwe accessoire. Wat heb ik? Oh ja, trouwens. Dat wil ik even melden inderdaad. Kijk, het is zeg maar zo dat Bas... vertel even het verhaal eerst. Voordat ik het laat zien. Ik film het wel. Oh ja. Kijk, het was zo, Arthur had altijd een ring om. Ik heb zelf ook ringen. Maar op een dag ging ik met een chillen, weet je. Het was opeens van, Arthur, what the fuck, waar is je ring? Ja, die ben ik verloren. Dus ja. ik was vandaag gaan werken, weet je. Ik zou eigenlijk van 6 tot 9 uur 's avonds moeten werken. Maar ik heb eerder vrijgenomen, dus ik was bij een winkel. Daar doen wij onderhoud met het bedrijf. En daar kreeg ik dus van zijn vrouw, mocht ik een ring uitkiezen. En ik dacht, die ring past echt zo erg bij Arthur. En ja hoor, wat heb ik? Wat? Ik heb gewoon een fucking ring van Bas gekregen. Moet je kijken, wacht, ik ga het in het licht laten zien. Wow, echt ziek, man. Ik vind hem echt lauw, want er staat ook gewoon in J op, als je dat goed ziet. Ik weet niet of... Nee, dat zie je niet. Nou ja. Maar er staat in J op van YouTube. Ja. Dus dat is wel echt fucking lauw. Oops. Yeah. Nu heb je weer een ring. Dat bedoel ik. Fucking lauw, man. Oké, mensen. Dat is het dan weer. Jullie hebben net mijn kledingstijl gezien. En we zijn een beetje aan het chillen. Bas, waarom zijn we eigenlijk hier naartoe gegaan? Weet ik echt niet, man. Wel, eerlijk. Niet. Gewoon omdat eigenlijk gewoon de berg een beetje kaka werd. Omdat we daar te vaak waren en shit. Ja. Dat wel, man. Maar ja, we moeten gewoon een goede chillplek vinden. En dan daar gaan chillen, man. Want deze chillplek is ook gewoon niet lauw, weet je. Dat is ook niet hard, maar ja. Is deze? Ja, man. Dat is hem. Ja, dat is hem. Dat is mijn kanaal. Ze hebben hem gewoon opgezocht. What the fuck? Nou ja, maar gaan we even ergens anders heen? We gaan even move. Kom maar even naar daarheen, zeg maar. Ah ja, toch. Ja, is goed. Nou, dan gaan we daarheen. Nou, zeg nog wat heel leuks. Even wat ik leuk. Ik heb niks leuk te zeggen. Oké, mensen. Zoals jullie zien zijn we nu aan het lopen. En we zijn zeg maar naar een chillplek aan het lopen. We weten nog eigenlijk niet waar. Maar we hebben gewoon gezegd dat we die kant zouden lopen. En ja, er waren allemaal strijders, man, daar zo. Eerlijk, ik vroeg aan al die mensen daar zo, al die kinderen achter mij daarnet. Ja. Vroeg zo van, wie kent het allemaal? En best wel veel mensen kenden het al. Ik zei zo van, ken jij het? En toen zei die, ja. En jij? En toen, ja. Maar die anderen, die kennen het nog niet. Maar ik denk dat zij wel die vlog nu gaan checken, eerlijk. Ik ga nu wel jouw vlog. Zij gaan gewoon die vlogs checken. En dus, lekker, man. Lekker. We gaan wel rond. We gaan rond. En dat is mooi. Dus wij gaan even verder lopen. Ik weet eigenlijk niet waar we naartoe lopen, maar dat maakt niet heel veel uit. We gaan gewoon op avontuur. Vroeger was hier een hond, hè. Daar was ik zo fucking bang voor. Hier zo, bij dat hek. Daar was een hond en daar was ik helemaal bang voor. Ik dacht, nee man, dat is echt niet lauw. Dat is echt geen lauwe hond. Maar ja, we gaan weer verder en let's go. Oké, mensen. Bas zegt opeens dat hij zin heeft om te schommelen. Like, what the fuck. Maar ja, mensen. Ik zit hier nog steeds. En moet je eens kijken. Het is geweldig. Fucking mooi. Is gewoon lekker aan het schommelen. Super geweldig. En ja, we zijn een beetje aan het chillen nog steeds. En we zijn hier, ja, hoe noem je het hier? Wat is het hier? Ja, het is een soort van speeltuinachtig. En ja, het ziet er zo een beetje uit. En ja, super leuk. Super cool. Super tof. Toch, Bas? Ja. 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 Waarom hou je die camera op mij gericht? Gewoon vind ik leuk. Oké, maar mensen, wij gaan even weer verder. En inderdaad, ik heb hier een buis. Ja. Oké, mensen. We hebben besloten dat we naar de berg terug gaan.
En ja, ik ben nog steeds met die ene Bas, je weet zelf, waar ik deze ring van heb gekregen. Ja. Shoutout naar jou Bas, serieus, dat is toch lauw. Volg mij op deze Insta, ring. Volg mij op Insta, apenstaartje, it's Boas 210. Waarom zo'n verkrikte naam? Ik vond het leuk, ik moest wel een andere naam verzinnen. Eerlijk, de naam die ik eerst had, die was wel echt gaar. Ja, oké, dat is waar, man. Maar nog steeds. Maar dat is ook wel een beetje een verkrekte naam nu, man. Nee, eerlijk. Die 0-010, eerlijk. Nee, het is geen streepje 0. Wat dan? Het is It's ja. Boas ja. 210. Er zit geen streep okay. tussen. Oké, okay, nee. Mijn Instagram is PrittyV. Jij moet die wel weten, mijn Instagram. @PrittyV Insta officieel. Oh, joh, man. Hij weet hem gewoon. PrittyV lage streepje Insta. Geen laagst. Jawel. Nee, het is... Ik heb mezelf Insta gemaakt. Official. Oh man, ik weet het al niet meer, man. Dat is wel heel erg. Dus volg me even op die Instagram die ik dus nu niet weet. En super leuk dit, man. Super grappig. Nou, we zijn een soort van nu aan het lopen hier zo in het wijkje van mij. En vroeger heb ik inderdaad daar gezeten op de Okidoki. Super leuk om te weten natuurlijk. Geloof ik met jou toch, of niet? Nee, in de Okidoki. Dat was op de basisschool. Oh, dat was op de basisschool. We zaten ook bij elkaar op school. Toen praten we nog niet zoveel. Nee, oké. Tot en met ik jou tegenkom in het dorp een beetje praatje maakte. Toen was jouw hele squad was. Toen was het helemaal wel booming, allemaal gaande, man. Zeker. Oké. Wow. Oh, hij wil niet gefilmd worden. Shit, man. Wat zei je? Ik heb zoveel video's klaarstaan, man. Hij komt echt wel online. Maar ik moet altijd even kijken welke trend erin zit en dan... Ja, man. Een beetje, man. Oké, okay, klein beetje. Oké, okay, nee, maar hij is wel geëdit en zo, want ik heb hem later geëdit. Maar ja, want ik heb heel veel video's gemaakt. Die video online. Ik ga deze video, zeg maar, waar jullie in zitten, zeg maar, deze week doen, zeg maar. Dus zeg maar, als het weekend voorbij is. En dan donderdag. Goeie versnellingskabel, hoor. Kijk maar versnellingskabel. Wat is er mee gebeurd? Geen idee. Wow, zijn versnellingskabels helemaal verroest. Man, oh man, oh man. Hoe heb je dat nou weer van elkaar gekregen? Gebruik. Waar gebruik je het voor dan? Moet je kijken. Schakelen. Ja, oké, okay, dat is waar. Oké, okay, nee, oké. Okay. Nou. Hij normaal zegt, wat de fuck, oké, dit gaat te ver, man. Dit gaat te ver. Nee, dat is grappig, dat is grappig. Ja, later, man. Actie! Shout it naar mijn moeder. Ja? Shout it naar Finn en volg me op Insta, dat is Rogier Scoot, laagstreepje, of zo, Rogier, laagstreepje Scoot. Nice. Okay, nice. Awkward. Ja, toch, ja. We gaan. Oké, okay, jongens, er belt iemand opeens. Gaan we even kijken wie dat is. Yo. Yo, ja. Oké, ik kom naar jou toe, man. Oh, yo, dat is fucking trouw. Dat is echt fucking trouw, man. Bas is net ook aangekomen. Yo, dus... Stam. Oké, okay, maar Art. Ja. Je was echt een flikker, want hij zou naar mij toe komen. Waarom? Nee, maar hij zei... Wat de fuck? Ja, Bas had al een half uur geleden tegen mij gezegd dat hij naar mij zou komen, maar... Oh echt, oh, Stan, dat heb ik nooit gezegd. Ik had gezegd, als ik mijn spullen heb gepakt, zou ik naar jou toe komen. Ik ben echt nu... Ik ben nu... Ze hebben nu ruzie, hè? Besef, ze hebben nu ruzie. Ik ben nu net aangekomen bij Arthur. Ja, ik was een plan door te fietsen. Stan, je weet ik na. Ik heb je een paar keer genaaid, maar nu doet dat niet meer. Hier komt Arthur. Oké, okay, Stan, ben ik weer. Hoi. Bakka. Nee, we zijn het al hoi. Hoi, joh, afvalbaas. Ga maar gewoon lekker naar de berg. Hallo, abonneren op zijn kanaal. Hij is een baas. Ah, ja, top. Ah, dat is wel relaxed, man. Doei. Hij is trouw. Rustig. Hij kwam opeens ook, hè. Oké, mensen, we zitten boven op de berg. En ik weet niet of jullie dat een keer gezien hebben, maar dit is eigenlijk gewoon het koepeltje van de berg, man. Kijk, dat is gewoon een rondje en daar kan je gewoon op zitten. En wat kan je nog meer op dit rondje doen? Niet zoveel eigenlijk. Dus eigenlijk is het een soort van bullshit eigenlijk. Au. Maar ja, maakt niet uit, jongens. We zitten hier lekker en die zitplaatjes...
En ja, Stan is on my way. Stan is on my way, die komt er ook even aan. En dat wordt leuk. Super leuk. Nou, doei hè. Doei. Die muziek moet dan wel uit. Ja, hij neemt niet op. Stan neemt niet op, jongens. Super kut. Maar ja, hij is ook aan het fietsen, weet je. Dus, nou man, net deze. Hé, hey, je filmt echt naar weet ik veel waar. Artje, heb jij nog wat te vertellen? En deze ring, die heb ik van hem gekregen, van de kamer. Sowieso altijd. Mensen, volg mij op Insta. Wacht, even scherp stellen. Dit is mijn Insta, mensen. It's Boos 210. Mensen, even mij volgen. En sowieso Arthur ook. Ik ben wazig weer. Hé, hey, abonneer even op Insta. Ja, we gaan het in de vlog. Ja man, dat gaat in de vlog man. Ah ja toch. Hey, later. Abonneer op Insta. Oké mensen, we zijn nog steeds aan het chillen hier. En we zijn nu zeg maar van Bergsenhoek zijn we naar Blijswijk gegaan. En ja, nou zitten we hier. Dit noemen ze de Jordaan geloof ik of zo. Kijk, Jordaan. Super grappig. Het is bijna helemaal dood. Wat zeg je? Het is bijna helemaal dood. Ja, inderdaad. Maar ja, ja, we zijn het gewoon aan het... Waarom ben je twee sigaretten tegelijk aan het roken? Eentje is van Arthur. Hij wilde niet op de camera. Ik rook liever niet op de camera. Dus gaf hij aan mij dus ja. Ik dacht, dan rook ik hem maar. Dan rook je hem gewoon op ook gelijk. Ah, nee man. Kan niet man, kan niet man. Mensen, we hebben iets besloten. We gaan zeg maar daar zo zitten. En ja, het lijkt heel erg niet boeiend. Maar dat is het wel jongens, dat is het wel. Hou je bek man. Wat ben je allemaal aan het doen man? Wat heeft het gegeven? Doe me goed hè. Hou je bek. Hou je bek. Nou oké, we gaan daar gewoon heen. Ga je mee of niet? Je zit toch scheef, je ziet toch. Bas, wees blij dat je fiets verstopt. Godverdomme, nu moet ik nog meer moeite doen om het uit te halen. Chaos man, chaos zie je zo. Wacht. Ja, oh wacht. Ik fucking scheef. Heb je deze fiets gestolen? Nee, ik heb hem al van toen hij mooi was. Oh, zeg hoe lang ik hem al heb, dat hij nu zo lelijk is. Oh, nee, oké. Maar we gaan zeg maar ja, daar zo chillen. En ik zie jullie weer. Oh fuck, later. Nee, we kunnen ook aan de overkant zitten. Nee, dat is wel leuk. Dat is zichtbaar. Oké, ze gaan. Nee, ik heb hier niks mee gedaan. Daar staat hij dan. What the fuck? Oké, okay, Stan gaat altijd wel weer goed, maar Bas die is altijd de lul. Wat ga je nu doen, Bas? Bas, pak deze. Nee, dat heb ik niet. Nou, dat kan niet. Hey, welkom, Bas. Ja, leuk, man. Bas, pakken. Ah. Hey, man, Bas zit een beetje vast nu. Oh, hij wordt gered nu. Nu, precies nu. Zo. Oh, nee. Oké, hij is weer vrijgemaakt. Nou, wij gaan even die kant en dan gaan we op die stenen. Even kijken. Mag mijn achterkant wel gefilmd worden. Oké, je achterkant mag wel gefilmd worden. Juist. Where you? Fucking Afrika shit, man. Oké, mensen, we zitten hier op de wc. Van een strandtentje of zo in een berg. Nou, mensen. Dit is weer een doortrekking van de vlog. Ja. Het is weer de volgende dag. Ja. Nou, even kijken, waar zijn we? Nou, het is hier, zeg maar. Het regent kankerhard. Het regent echt super hard. En vandaar dat we dus even hier zitten. Oh, het toilet. Nee, dat kan je niet maken, man. Hij wou zeg maar dat ik stand wilde terwijl hij aan het plas is. Nee, dat je voor de deur ging staan, dat hij open deed. Dat je kamer in zijn zin krijgt. Nee, man, dat is zielig. Maar hier kunnen we gewoon chillen, man. Dit wordt onze chillplekje even. Ik weet niet of er mensen zijn die hier naar de wc gaan. Oh, maar kut. Wat? Ik heb een poot eigenlijk. Kankerleien. Dat is niet heel erg goed, zeg maar. Hij heeft zeg maar een peuk heeft hij in die wc gedaan. Ja, bro. Echt een mongo. Nee, geintje. Je bent mijn bro, man. Hey, maar. Kijk dit. Bro-laf, hè. Ik heb hem nog steeds om.
Ai. Ik heb ermee geslapen. Voorgenomen. Dus ja, man. En Stan is daar ergens naar de wc. Ik weet ook niet waar. Ergens. Oh. Nee, Stan is er niet. Oh, daar is Stan. Man, Stan. En kom op, hè. Nee, doe niet in de deur. Niet deur dicht, man. Jawel, wat een hoop. Oké, ik zie jullie zo weer. Later.